Waar is Lotte? Toilet. Hallo. Ja, alle kindertjes zo meteen. Als jullie de handjes in de lucht doen, maakt Spider-Man voor jullie een grote salto. Dus zo meteen allemaal. We gaan beginnen met onze show. Allemaal de handjes in de lucht, jongens. Handjes in de lucht. Dan gaat Spider-Man voor jullie een mooie salto maken. Oh. Let op. Hey, salto. Goed zo, Spider-Man. En natuurlijk, voor die salto wil Spider-Man handen zien en zoveel mogelijk je bal horen. Dus voor die salto, laat die handen zien, maak zoveel mogelijk je bal. Geweldig. En dan gaat hij. Super! En hij zegt dat hij naar de speeltuin gaat. Ook in de speel. Laat die handen zien, maak zoveel mogelijk die bal. En dan gaat hij. Hoppa! Geweldig! Is dat genoeg? Hebben we meer handen zien? Super, zegt hij. Geweldig, een applaus voor jullie. En ook een keer. Mag ik een geweldig applaus voor Spider-Man. Dan ga je maar eentje aan het show.